Goeien en welkom bij het Voedselbankjournaal hier bij Omroep Friesland. Want we zijn er de hele week met een live update om jou te vertellen wat er alweer ophellen is. En ik kan je wel verklappen, dat is Joet weer een heel soort. Juster kon ik jou vertellen dat we een tussenstand hier van €38.000. Vreed, dat is de slotdooi. En aanstaan zul ik de tussenstand van Joet bekend maken. En dat doe ik dan een mooi ambassadeur. Ja. Jelle B. Dat klinkt mooi, hè? Ambassadeur. Ja, dat klinkt fantastisch. Want hij is de hele dag weer in het spierwest, Joet. Ik ben Joet bij Miranda, hebben ongelooflijk veel lol gewoon, maar ik hele goede dingen die in, dus het is echt een fantastische dag. Vertel, wat heb je allemaal hier in? Poeh, wat hebben we die in? Nou, we zijn begonnen bij een hele inspirerende siepelboer en ik heb nog een hapje siepel gewoon en Miranda ek. Ja. We zijn bij Tjerkenwest in Ljouwert, we zijn bij Theaterwest. Bij het bejaardenhuis en daar gebeurden echt fantastische dingen. En, maar je hebt vooral dus een heel soort gwot ophellen. Wij hebben heel veel voedsel ophellen, ja, een hele bus vol. Zullen we even zien naar een kwarte compilatie? Alsjeblieft. Stuurt de morgen en nog 3 volle dagen te keren in de actie samen voor de voedselbank. Ja, en de dijk zei het al, ik kan het niet alleen. Miranda Werkman, dat is onze razende verslagjouwer. Miranda, daar moest de koptelefoon net ophouden. Dat hier bent het mooi. En onze ambassadeur, Jelle B. Hey. Mooi. Een hele goede morgen. Juster hebben we dus een mooi bedrag al van €38.000. Roelof die is juster opgehouden bij de Jerappels. En hij wil graag hutspot, dus wij gaan naast een siepels ophellen. Ja, daar hebt worst bij. Hutspot zonder worst is die hutspot, toch? Nee. Zit het goed uit, meneer? Ja, Vindt het een leuke actie? Ja. En mij we dit al in horen? Ja. Neem nog, ik zou zeggen, een bakje koffie, maar dat drink je nog net, hè? Nee, bakje thee, Ranja, dat waar we gaan. Hoi Willem, dat was jou, jong. Morgen, Arie. Arie, jij mij nou goed? De taalbarrière. Ja, wordt aannemen een tekst van mij. Spreek ik dadelijk even. Arie, jij mij nou goed? Wat best al in het ik ken al je lawaai. Ja, nee, we proberen nou even om alle machines hier stil te lezen. Oh. Zijn je het schilder al? Ik dat niet, man. Is dat lekker omdat... Nee. Nou, roeken we de hele dag, dat scheelt. Ja, nee, lekker jongen. Ja. Ik vind eigenlijk mag ze ook een pepermuntje-regeling. Ja, we zijn toch een Tjerken? Ja. De man ergens pepermunt lezen. Dat is ik slagen toch, dat piepermuntje. Ja, ik het voor je. Bij de dominee op het bureau, dus... Hey, maar hoe smaakt het zo, Siepel? Nou, het wie net raar, hè. Nee. Ik zou hem net helemaal opkrijgen, maar een hapje cool wel. Het wie een goede siepel, ja. Ja, echt niet? Ja, zeker. Ja, dat is zoals ik broeken voor de hutspot, hè. Want juist waren er een keer Jippels in Binnenbracht, Joet en Siepels. En nu ben ze dus nog op ziek naar Wast. Volgens mij had er nog een anonieme gever. Ja. Had €1.000 Joet. Morgen komen nog jattels en dan vreten we jassen erbij en dan hebben we dus de hutspot compleet. Ja, Nou, dat is hartstikke mooi. Ja. Hey, Jelle, de beste ambassadeur. Dat wil zeggen door types deze actie. Absoluut. Wat wisten ze nou eigenlijk van tevoren van de voedselbank? Nou, eigenlijk mag ik eerlijk zijn, heel weinig. Maar daarom ook, omdat ik kreeg telefoons van, nou, dit gaan we doen voor de voedselbank, was mij dan. Ja, en juist omdat ik eigenlijk hier geen idee wat de voedselbank nou krijgt die en wie naar de voedselbank hier en dat soort dingen. Dus ik denk, ja, ik moet het een keer van dichtbij zien en dan denk ik, joh, die. Ja, dus het is een verhoord van die Jipping hier. Ja, absoluut. Ja, wat wisten ze dan al hier? Wat is die bijbloeien? Nou, ten eerste, hoe volle voedsel nou, dat we met z'n allen verzamelen, maar wat voor dingen gaan erheen? Want dat heb ik echt geen idee van. Wat voor voedsel, is het alleen nog pasta of is het echt vlees? Maar het is minstens hoorbare producten wat mensen kunnen ophellen. Ja, en al die acties in de provincie, oerel in de provincie, dat is echt prachtig om te zien, hè? Ja, absoluut. Ja, van het bejaardenhuis tot aan de siepelboer, ja, wat wil je nog meer? Dat is zo super. Ja, wij blijven hier van de morgen nog in Heijen bij een basissquallen. Want daar ben ik al je acties verzeld om extra gwot op te hellen. En wij zijn dus bij de squalband van de Arjen de Boer squallen. Nee, dat is flauw. Dat is de Arjen Roelof squallen, dus in Heijen. Vanmorgen gaan we straks met de andere kinderen van de school met een grote skelter op pad met een kar erachter. En dan gaan we aanbellen bij mensen en dan gaan we vragen of ze ook iets hebben voor de voedselbank. In my dreams, we were living together. In a house on the hills, on the beach and forever. Hoi, wij halen spullen op van de voedselbank voor mensen die geen spul kunnen besteden. Zal ik even wat voor hem pakken? Ja. Kom, zo waarom?
gaat super goed. We gaan een hele prot ophellen. Dat kist wel aan elkaar zien. De karen zit dat vol. Ja, dat is wel zo. We moeten daar misschien weer een squallen om de te laden. Met de leeging, dus ja, dat gaat super goed. Dank u wel. Bedankt, doei. Zit al in een tas. Zal ik het zo meegeven? Ja. Alsjeblieft. Dank u wel. Ken je dit voor jou? Jawel. Elfman Hofer. Dank u wel. Heb je meer waan, hè? Ja. Oh, vreselijk. Dank u wel, doei. Ja, dank u wel. Klasfeestje. Ik ken hem wel. Joh. Nou, hoi, bedankt. Ja, en dat wie de squalband uit Heijen van de Arjen Roelof squallen. Ja, we staan hier al behoorlijk inbouwd, want er komt dus heel tijd meer bij. Ik heb wel even een vreetje aan Engelien. Engelien, ja, wat is er Joet vooral al hierbij aan? Een hele protte van alles en nog wat. Maar, maar we hebben van kruimelmix taartbodem hebben we een hele protte gekregen. Dus ja, ik weet net wat je ermee kennen. We hebben het nog net uitproberen. In taartbakken, denk ik. Ja, misschien wel, ja. En is dit nou keurig bij de K van Kruimelmix? Ja. En waar heb je hem nou nog verlet van? Van doorzen. Van Lege doorzen. Oké. Van deze mooie doorzen. Maar banaan, of zonder banaan. Gewoon bananendoorzen. Lege doorzen, want we zijn er haast terug in. Ik hier, nou, zeg maar, haast 1200 lege doorzen en dit is nog een beetje, dat is nog een brutje wat roer is. En we krijgen nog een hele protte, denk ik van u natuurlijk. Ja, dat hoop ik vanzelfs. Nou ja, gauw weer onder de slag. Ik krijg de bananendoorzen, die stevige bananendoorzen, daar hebben we flat van. Want jongens, we hebben weer een mooi statistiekje van welke producten hier al hier binnenkomen. Daar hebben we een mooi staafje van. Nou, Ja. Jelle, zeg het maar. Nou jongen. ja, ik zou zeggen, de pasta gaat keihard aan de leiding met 31 kilo of zo, denk ik. Of producten. Ik denk pakken. Daaronder de ries, voor de goede twaalf plak. En onderaan bungelt helemaal de babymolken poeier, zoals Ja, je dat zegt. is eigenlijk al de hele weekend een beetje zo. Ja. Die babymolken poeier. Oh, maar dit moet gelijk omrekenen in euro's. Juist dan ziet we op 38.000 euro. Spannend. Waar komen we nou op? Op 60. Nou wat zei ik? Haast zo'n 60.000 euro hebben we al sammelen. Dat is natuurlijk een prachtig bedrag. Maar Jan Arends, de acteur, die zei oude manje, we willen zo graag naar die 100.000. Nou, dat mag toch lukken, dit joggen? Ja toch? Ongelooflijk. Maar dit tempo, dan slaagt het absoluut. Morgen, vanzelfs. Weer een nieuwe update. Jelle Tiegetank van die activiteiten de hele dag eigenlijk. En het ophellen van al het wat. Tiegetank daarvoor. Morgen vanzelfs weer een kwarte live update. En ik herinner je er nog maar even aan. Dat komt vreed de grote finale, le grand finale. Dan weten we het eindbedrag van de voedselbank. Morgen dus nog even een kwarte samenvatting van de dag. Dat is dus pas van morgen. Ontaan. Dag.